En dan nu per seconde wijzer. Een quiz waarin telkens één speler helemaal in zijn eentje met zijn kennis, durf en goklust een strijd levert tegen de klok. Goedenavond. Wat een prachtige dag is het vandaag om met een nieuw programma te beginnen. Vooral omdat het eigenlijk een oud en een nieuw spel is. Per seconde wijzer. En dat wordt u als u elke week kijkt. Maar dat worden vooral de mensen die hier komen spelen. En dat zijn er elke week twee. Hier is de eerste. Ik ben Ton op het Hoog. Ik heb geschiedenis gestudeerd. En op het moment bedien ik een machine in een fabriek. En u woont in Tilburg. Weet ik ook nog. Ja. Wat een rare combinatie om geschiedenis te studeren en dan in een fabriek te werken. Hoe komt dat? Dat was ook niet mijn opzet in eerste instantie, maar het is een beetje de arbeidsmarkt. Die is voor historici niet verschrikkelijk goed. En noodgedwongen ben ik daar terecht gekomen. Goed, misschien komen we nog meer over u te weten in de loop van dit spel. Eerst ga ik even iets vertellen daarover. U hebt gekozen voor vragen over deze eeuw. Ja. Dat had ook wetenschap, geschiedenis of kunst kunnen zijn. Dat zijn de terreinen waarop we dit spel spelen. U krijgt 4 vragen en 200 seconden om ze te beantwoorden. Het lijkt heel erg veel, maar in de praktijk blijkt dat het wel eens heel weinig zou kunnen zijn. Dus je moet echt veel tempo maken. Ik neem aan dat u dat begrijpt. En ik hoop dat u het ook een beetje begrijpt. Het is altijd lastig bij zo'n nieuw spel om alles in het begin helemaal uit te leggen hoe het werkt. U merkt het eigenlijk vanzelf als we het gaan spelen, dus laten we maar meteen beginnen. In 520 voor Christus werd aan de Spelen van Olympia, en die werden gehouden ter ere van de oppergod Zeus, een nieuw onderdeel toegevoegd. De 400 meter hardlopen in wapenrusting. Een uitbreiding van het aantal Olympische nummers, dat was toen nogal uniek, want een kleine 100 jaar daarvoor gebeurde dat eigenlijk voor het laatst. Toen werd namelijk boksen voor jongens onder de 18 ingevoerd. Nou, over de Olympische Spelen van na Christus gaan we het nu hebben. En met name over waar en wanneer werden ze gehouden. U ziet 9 jaartallen op de lijst. 1920 tot en met 1972 en alles een beetje wat daartussen zit. En in al die jaren zijn de Olympische Spelen gehouden. U gaat direct zien de affiches die bij de Olympische Spelen hoorden. Ik noem ook de 9 steden. En de bedoeling is dat u het combineert met het jaartal. In de eerste ronde, dat ga ik er nu bij vertellen, die u nu speelt, moet u er 5 van de 9 goed hebben. Ja? Is dat allemaal helder? Als direct het eerste plaatje verschijnt, dan gaat de seconde teller lopen. Bent u er klaar voor? Dan zeg ik start. 1. Helsinki. 1952. 2. Los Angeles. 1932. 3. Rome. 1960. 4. Antwerpen. 1920. 5. München. 1972. 6. Melbourne. 1956. 7. Amsterdam. 1928. 8. Londen. 1948. 9. Berlijn. 1936. Daar laat u bij. Stop. Stop. Ja. Sorry. Je moet stop zeggen, anders loopt de seconde teller door. En dat is jammer, want die seconde heeft u hard nodig straks nog. Goed. Denkt u dat u er 5 goed hebt? Want daar gaat het om, hè, nu. Dacht wel. Ja? Ik vertel er even bij. U ziet links onderin 2 jokers staan. Als u die nou denkt, nou, ik heb er geen 5 goed, dan kunt u een joker inzetten. Dat betekent dat het wel 15 seconden kost. Dus dat is weer een beetje 16 seconden kost. Dat is een beetje nadelig. Uh-huh. Maar als u hem niet nodig hebt, kunt u dat beter bewaren. Dan laat hem even staan. U zag eerst het affiche van Helsinki. En u zei 1952 en dat is goed. Dat is de eerste goeie. Nou, de kop is eraf. De tweede, Los Angeles. U zei 1932. Ja, 1984 stond niet op de lijst. Anders had u misschien dat willen zeggen. Het is 1932. Dat is dus goed. 2 goed al. 3, Rome. U zei 1960. Dat is goed. 3 al goed. 4, Antwerpen, België. In 1920 volgens u. En dat klopt. 4 goed. En de 5e, het gaat heel erg goed. Op weg naar de 5e, we zijn al heel end. De 5e, München, 1972. Dat is goed. Nou, dat is in 1 keer alles meteen goed. Alsof u het allemaal al wist, de antwoorden. Dat is heel prettig. We gaan nog even naar de rest kijken. Om te kijken of u misschien nog een joker gaat verdienen. Dat kan namelijk ook. 6, Melbourne, 1956, zei u. Heeft u ook goed? Al 6 goed. De 7e in Amsterdam. De Olympiade in het Olympisch Stadion 1928, zei u. Dat is correct. De 8e plaats is Londen. Daar werden ze gehouden in 1948, denkt u. En dat is ook juist. En de 9e, ja, die moet dan eigenlijk wel goed zijn, want als alle anderen goed zijn. Berlijn 1936. En dat is correct. 9 goed. Het is echt een
overtuigende start. Beter kan bijna niet. U heeft 270 gulden verdiend. Ik leg even uit wat er allemaal in beeld te zien is. 270 gulden verdiend omdat u per vraag 30 gulden krijgt in de eerste ronde. En u heeft nog 177 seconden voor de laatste drie vragen. Maar nog belangrijker is, als u ze alle 9 goed hebt, dan krijgt u er een joker bij. Die komt die aan. Die kunt u dan in de komende vragen gebruiken, als u dat denkt nodig te hebben. Goed, dat was de eerste vraag. Meteen naar vraag 2. Geschiedenisboeken die beschrijven vaak het verloop van oorlogen. Maar hoe het werkelijk met mensen ging tijdens een oorlog, ja, dat leren we vaak beter uit de literatuur. De Tweede Wereldoorlog werd het thema van heel veel Nederlandse literaire boeken. En over 9 van die boeken gaat het. U ziet op de lijst 9 schrijvers. Daar komen ze. Harry Mulisch, W.F. Hermans, J.B. Charles, W.G. van Manen, Marga Minkel, Alfred Kosman, Bert Schierbeek, Etty Hillesum en Nico Rost. 9 schrijvers dus die een boek over de Tweede Wereldoorlog hebben geschreven. Heeft u wel iets van gelezen, denkt u? Een paar, niet allemaal, nee. Nou, met een paar komt u al een heel eind, hoop ik. Ik ga direct 9 titels van boeken noemen. En u moet een goede schrijver daarbij plaatsen. Ja? Lijst goed gezien? U bent er klaar voor? Dan start. 1. Goethe in Dachau. Nico Rost. 2. De Nederlaag. Alfred Kosman. 3. Terreur tegen terreur. Bert Schierbeek. 4. De aanslag. Harry Mulisch. 5. Het denkende hart van de barak. Etty Hillesum. 6. Allang geleden. Willem van Manen. 7. Volg het spoor terug. J.B. Charles. 8. De tranen der Acacia's. W.F. Hermans. 9. Het bittere kruid. Marga Minkel. Stop. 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 Ja, daar gaat hij. U deed in een heel snel. Dus u herkende er veel of kende u boeken? De laatste wel. De eerste dat was een beetje moeilijk. Daar heb ik ook wat gegokt, denk ik. Nou, gokken hoort ook bij het spel. Dat kan ook, want je kan het natuurlijk ook een beetje combineren. Ook al weet je het niet helemaal zeker. We gaan kijken of die gokken goed. Ik zou goed graag maken. Een joker inzetten. U wil wel een joker inzetten? Ja, dat vergat ik u te vragen. Nou, dat kan. U ziet wat er gebeurt. 16 seconden eraf. Ja. En 1 joker minder, maar u had hem net verdiend. Dus dat kon wel leiden. En bovendien zit u in de tijd ook vrij goed. Dus kijken of u hem nodig had. Ik zei 1. Goethe in Dachau. En u zei Nico Rost, en dat is goed. 1 goed. De tweede, de Nederlaag, Alfred Kosman, zei u. Dat is ook goed. Ja. 3, terreur tegen terreur. U zei Bert Schierbeek. Die is goed. Ja. Had u niet verwacht? U zit zo onverwacht te knikken. Nee, dat had ik niet gedaan. Nou, ze zijn allemaal goed tot nu toe. 4, de aanslag van Harry Mulisch. Ja, dat had u beide wel moeten weten. Nogal een populair boek, ook een film van gemaakt en een Oscar gewonnen. Hij is goed, Harry Mulisch. 4 goed al. Hij heeft nog een joker achter de hand, dus het kan bijna niet meer misgaan. 5, het denkende hart van de barak. Etty Hillesum is ook goed. 5 goed. U heeft deze vraag ook zonder enig probleem reeds overleefd. De joker was overbodig. Maar de problemen waren niet zichtbaar, maar ze waren er wel. Ja, nou, ik zag er wel bedenkelijk kijken, maar dat was niet nodig geweest. We kijken even naar de andere. Allang geleden, dat was de 6e. Willem van Manen. Ja, die is ook goed. De 7e, volg het spoor terug. Van J.B. Charles, volgens u. En dat is inderdaad waar. De criminoloog Nagel schreef dat. De 8e, de tranen der Acacia's, W.F. Hermans. Dat is ook al goed. 8 al goed, Hermans die vorige maand nog in zijn woning een klap zijn kop kreeg. De 9e, dat is het bittere kruid van Marga Minkel. Daar zei u dat u geen probleem mee had en dat klopt ook, dat is goed. Ja. Die staat nog steeds op heel veel middelbare schoollijsten. Het boek is al meer dan 30 jaar uit, weet u waarom? Nee. Nou, ja, het is natuurlijk een heel mooi boek, maar ook misschien omdat het een beetje dun is. En dat is wel lekker als je, als je voor je lijst moet lezen, zoals het heet. Ja, het is heel goed gedaan. Allemaal goed, het betekent weer een joker erbij. Dus u had er een genomen, die had u helemaal niet nodig en u krijgt hem meteen weer terug. Zo gaat het hier nou. Valt allemaal reuze mee. Meteen vraag 3 nu. Gaat u vaak naar de bioscoop? Regelmatig. Ja, heeft de laatste tijd weer. Uw favoriete filmster? Greta Garbo. Greta Garbo. Nou, ze hebben allemaal wel een filmster. En dat leidt tot plakboeken of affiches aan de muur of andere uitingen van het grote fan zijn. Hier ziet u bijvoorbeeld Audrey Hepburn. Maar de goden die die sterren maken, de regisseurs, die kennen we veel minder goed. Soms wel bij naam, maar dan weet je niet precies welke film hebben ze nou gemaakt. Daar gaat wel de volgende vraag over. Over films en hun regisseurs. U ziet namelijk op de lijst 9 films. Fatal Attraction, Amsterdam, Apocalypse Now, Cry Freedom, Paris, Texas, Rosemary's Baby,
Schatjes en Effi Briest en Dr. Chivago. Hij gaat recht maar naar de bioscoop, dus misschien heeft u wel eens een paar gezien. Ja. Maar weet u... 3, 4. Weet u ook misschien wel de hoofdrolspeler, maar niet de regisseur. Enfin, we gaan het u iets makkelijker maken, want direct gaan we foto's vertonen van de regisseurs. Ik noem ook hun naam erbij. Ja. En u moet dat combineren met de film die ze gemaakt hebben. Ja? Heeft u de vraag begrepen? Goed, dan gaan we starten. 1. Polanski. Rosemary's Baby. 2. Rainer Werner Fassbinder. Effi Briest. 3. Ruud van Hemert. Schatjes. 4. Adrian Lynn. Fatal Attraction. 5. David Lean. Dr. Zhivago. 6. Dick Maas. Amsterdam. 7. Richard Attenborough. Cry Freedom. 8. Francis Ford Coppola. Apocalypse Now. 9. Wim Wenders. Paris, Texas. Stop. Stop. Het kwam er heel overtuigend uit, dus ik denk dat u er... Ik denk dat het wel goed zit. Ja? Ja. U kan een joker weer nemen. Net vergat ik hem u aan te bieden. Mm-hmm. Maar denkt u dat het nu nodig is? Deze keer denk ik dat het niet nodig is. Nee? We gaan kijken. 1. Polanski. U zei Rosemary's Baby. En dat is goed. Dat is de eerste goeie. Mia Farrow speelde de hoofdrol daarin. Fassbinder was de tweede. Die... En daar zei u, dat is Fassbinder. Effi Briest. Dat is ook goed. Een van de vele films die Fassbinder gemaakt heeft. 3. Ruud van Hemert. Schatjes, zei u, en dat is goed. 3 goed. We gaan weer op weg naar de 5. 4. Adrian Lynn. U moest even nadenken, maar toen zei u Fatal Attraction. Een film die nog niet zo heel erg oud is. Waarin Michael Douglas vreemd ging en hij is goed. 4 goed al. De 5e, David Lean. Van iets langer geleden. De man met de mooie knieën. Ja, en hij maakte Dr. Zhivago volgens u. En dat is ook waar. 5 goed. Alweer een vraag overleefd. Ja, u zit er een beetje bij te lachen van God dat ik dat allemaal weet. Ja, het verbaast me ook een beetje. Ja. Nou ja, we hebben u niet zomaar uitgekozen om hier mee te mogen doen. We gaan verder. Dick Maas, dat was de 6e. Kijkt altijd een beetje somber. Amsterdam volgens u, en dat is waar. 6 goed. 7e, Richard Attenborough. Maakt altijd grote spektakels, waaronder Cry Freedom, dat is goed. 7 goed. Met in de hoofdrol, even de hoofdrol, Steve Biko, die televisiekijkers ook wel kennen van... als Denzel Washington dan in St. Elsewhere. De 8e, Francis Ford Coppola, maakte Apocalypse Now volgens u. Een van de eerste Vietnamfilms, dat is goed. En de 9e, ja, het zal toch niet waar zijn dat u weer alles goed hebt. Want dan lijkt het wel iets te makkelijk, dit spel. Wim Wenders, Paris, Texas, zei u, dat moet wel goed zijn, dat is allemaal goed. Ja, het is ongelooflijk. Ik sta echt verbaasd. U krijgt er weer een joker bij. Ze kunnen er al bijna niet meer op. En u heeft nog 1 minuut voor de laatste vraag. Niet 1 minuut, 96 seconden voor die laatste vraag. Nou, u kunt zich een beetje ontspannen nu. Misschien kunnen we even lachen. Kent u die mop van... ja, ik lach nu al. Van Moos, die werd op een dag opgebeld door de bank. En u staat veel te rood op uw rekening, was de boodschap. Oh, zei Moos. Maar weet u nog wel dat ik een paar maanden geleden nog 3000 gulden op diezelfde rekening had staan? Ja, dat klopt, zei de man. Nou, zei Moos, toen heb ik u toch ook niet opgebeld? Ja, u snapt hem. Gelukkig, ja, ik ben niet zo heel goed in moppen vertellen, maar... het gaat helemaal niet over moppen, hoor. Dit keer, u hoeft geen moppen te vertellen. Het gaat over geld en over munteenheden. U ziet 9 munten op de lijst. De roepie, de peseta, de dinar, escudo, slotti, forint, drachme, yen en de rand. Ik noem direct het land waar dit geld wordt uitgegeven. En het is de bedoeling dat u zegt welke munt bij welk land hoort. Ja? Heeft u ze goed gezien? U heeft er de tijd voor. Dus als u even twijfelt, mag u iets langer nadenken bij deze laatste vraag. Ja. Dan gaan we. 1. Start Portugal. Escudo. 2. Japan. Yen. 3. India. Rupee. 4. Griekenland. Drachme. 5. Zuid-Afrika. Rand. 7. 6. Joegoslavië. Dinar. 7. Spanje. Peseta. 8. Hongarije. Forint. 9. Polen. Slotti. Stop. Stop. Toch maar. Stop. Nou, qua tijd kan u alle jokers nu inzetten, geloof ik. Hoewel ik niet zo heel goed in rekenen ben, is 4 keer 16 nog wel. Maar heeft u ze nodig? Heeft u een joker nodig? Ik dacht het niet. Nee? Nou, we gaan kijken of dat terecht is. En ook alles wat goed is, wordt bij deze vraag in harde guldens uitbetaald. 30 gulden per vraag. De eerste, Portugal. U zei de escudo. En dat klopt. 1 goed. 2, in Japan. Daar betalen ze met de yen, volgens u.
En dat is waar. Twee goede. Drie, India. De roepie volgens u, dat is waar. Drie goed al. Het gaat weer razendsnel en razend goed. Vier, in Griekenland. De drachme. Dat is ook correct. Vier goed. Nou, nog eentje maar. Vijf, Zuid-Afrika. Heeft u wel eens een Zuid-Afrikaans geld in uw handen gehad? Nee. Nou, dat is maar goed ook. Het is wel de rand. En dat is goed. En daarmee heeft u de vijf goed. En bent u niet alleen door deze vraag heen, maar door deze hele eerste ronde heen. En wat dat betekent, vertel ik u zo. Ik maak het nog even af. Zes, dat is Joegoslavië. De dinar, dat is ook correct. Zeven, Spanje. De peseta, zei u. Dat is waar. Ja, ze zijn allemaal goed. Ik hoef eigenlijk niks meer te zeggen. Hongarije, de forint. Nou, dat is ook zo. En tot slot, er moet laatst ook goed zijn, de Poolse slotty. Dat is waar. Negen goed, ja. Ik sta echt versteld. U krijgt er een joker weer bij. Eens kijken of hij erbij kan. Want hij is allemaal goed. En ja, hij kan er nog bij. U verzamelt ze echt. U heeft 1080 gulden in deze eerste ronde verdiend. Ik vraag naar de eerste ronde niet of u terug wil komen. Want u moet terugkomen naar de eerste ronde om dat geld te verdedigen. Dus dat geld blijft hier staan. En dat kunt u de volgende keer alleen maar uitbreiden. U krijgt de jokers ook dan weer terug. Maar u krijgt dan wel weer 200 seconden. En dan moet u er 6 van de 9 goed hebben. Oké, hartelijk gefeliciteerd. Vond dat u het heel goed deed. En tot volgende week wat u betreft. En we wachten op de tweede speler. Ik ben Marjan Nierkens uit Amsterdam. Ik ben vervroegd gepensioneerd kantoorbediener. En ik heb een paar jaar gestudeerd Frans. Nadat u gepensioneerd was? Nadat ik gepensioneerd was. En waarom Frans? Ik vind Frans een mooie taal. En studeren leek me enig. Het was moeilijk, maar het was wel leuk. Ja. Nou, als u het goed vindt, doen we het hier in het Nederlands. Graag. Oh, mijn Frans ook heel erg goed is. Ja, u weet hoe het gaat. U moet ook 5 van de 9 goed hebben. 200 seconden voor 4 vragen. En hier is de eerste vraag. Over de hele wereld zijn er oude en zelfs oeroude bouwwerken te vinden. En soms vraag je je af of gebouwen die in deze tijd worden neergezet over enkele duizenden of misschien over een paar honderd jaar nog zullen bestaan. Neem nou de Stopera bijvoorbeeld, waar zo ontzettend veel over te doen is geweest in Amsterdam en ook verder buiten. Welke plaats zal dat gebouw nou in de geschiedenis krijgen? En dat geldt misschien ook voor de andere gebouwen die in deze vraag aan de orde komen. Maar eerst ziet u een lijst met 9 architecten. U ziet ze: Hertzberger, Quist, Dudok, Berlage, Kuipers, Van Eyck, Koolhaas, Blom en Rietveld. Nou, nu ziet u dadelijk 9 foto's van gebouwen en ik zeg daarbij hoe die gebouwen heten. Ja, en het is heel simpel, zoals ik het zeg tenminste. U moet gewoon even de architecten bijnoemen. Ja. Ja? Ziet u de lijst goed? Ja. Zullen we maar meteen gaan doen dan? Ja. Oké, start. 1, Koopmansbeurs Amsterdam. Berlage. 2, Muziekcentrum Vredenburg. Hertzbergen. 3, Rijksmuseum Amsterdam. Kuipers. 4, Raadhuis Hilversum. Dudok. 5, Maritiem Museum Rotterdam. Koolhaas. 6, Schreuderhuis Utrecht. Rietveld. 7, Burgerweeshuis Amsterdam. Oh, dat was Koolhaas. 8, Muziektheater Den Haag. Quist. 9, Paalwoningen Helmond. Blom. Nog iets van? Stop maar. Stop. Stop. Stop, ja, want anders dan kost het u seconden. Dat hebben we liever niet natuurlijk. U zat even te aarzelen. Ja. Was het een beetje moeilijk? Of... Ja, een paar die kon ik niet thuis brengen. Herkende maar ik de denk foto's niet of wist u gewoon niet Nou, sommige foto's, ik wist niet precies wie bij wie hoorde. Nee. Ik denk wel dat ik er 5 heb, dus dat risico neem ik. Ja, dat is de vraag. Ja, u heeft er 5, want ja, als u er geen 5 hebt, vliegt u er meteen dan uit. Dan ben ik er meteen uit, ja. Nee? Goed, dan gaan we kijken of u dat terecht vindt. 1, ik zei de Koopmansbeurs in Amsterdam, zei Berlage. En dat is correct. 1 goed. De tweede, dat is het Muziekcentrum Vredenburg. Dat staat in Utrecht. Daar is het. En daar zei u Hertzberger. Dat is goed. 2 goed. Nou, die wist ik niet. U was zelf verbaasd, zie ik. Ja. 3, het Rijksmuseum in Amsterdam. Daar staat het, tussen de bloemen. Gemaakt door, althans ontworpen door Kuipers. Dat is correct. 3 goed. Gaat heel goed, hoor. 4, het Raadhuis in Hilversum, een van de mooiste stadhuizen die er bestaan in Nederland. En van Dudok volgens u, dat is goed. 4 goed. Nou, kijk of u inderdaad geen joker had. Daar komt de 5, het Maritiem Museum in Rotterdam. Ja, daar heeft u niks gezegd. Dus dit is in ieder geval niet de 5 die u goed hebt. Het is Wim Quist die dat ontworpen heeft. Oh, is dat Quist? Dat is niet goed. 6, het Schreuderhuis in Utrecht. Daar
staat het? U zei Rietveld, die is wel goed. Vijf goed en daarmee. Het was toch een opluchting om zijn eerste vraag in ieder geval rond doorheen te gaan. Ja. Want dan gaan we even verder nog. Burgerweeshuis in Amsterdam. Vanuit de lucht ziet u het hier. Gemaakt door Koolhaas. Dat is niet juist. Dat is Aldo van Eyck. Bas van Eyck, ja. Het blijft bij vijf goed. Dan het muziektheater in Den Haag. U ziet het hier. Daar zei u Wim Quist. Dat is Koolhaas. Dat was Koolhaas. Ja. Nog. Niks erbij nu. De negen, dat zijn de paalwoningen in Helmond. Ze staan ook in Rotterdam, maar op de foto zien ze in Helmond. Piet Blom, dat zei u, en dat klopt, dat is goed. Zes goed, dus met meer dan de hakken houdt over. Niet nee, het houdt niet echt over. U krijgt er geen joker bij, maar dat is ook niet nodig. Toch goed gedaan. 180 gulden verdiend en nog 161 seconden voor de laatste drie vragen. Hier komt de tweede. Ja, sommige volken zijn tegenwoordig zo verspreid in verschillende landen dat het in oorlogstijd voor kan komen dat mensen van hetzelfde volk tegen elkaar moeten vechten. Neem bijvoorbeeld de Koerden. Daar wonen er 7 miljoen van in Turkije. Maar er zijn ook heel veel Koerden die wonen in andere landen. Bijvoorbeeld in Syrië, Iran en Irak. Ook in de Bhagavad Gita, dat is het meest gelezen oude Hindoe-epos, wordt de held gedwongen om te vechten tegen een leger waaronder zich zijn eigen vrienden en familieleden bevinden. En onze vraag gaat nu over oude boeken en volkeren, waarbij ze horen. En op de lijst staan 9 landen, 9 volkeren. U ziet Babylonië, Frankrijk, IJsland, de Nederlanden, India, Spanje, Engeland, Israël en Finland. Ja, ik noem straks de namen van de 9 oude boeken. En u moet zeggen bij welk land ze horen. Heeft u de lijst goed gezien? Want moet snel gaan, zoals u weet. Ja. Ja? Dan gaan we start. 1. Kama Sutra. India. 2. Kalevala. Finland. 3. Torah. Israël. 4. Gilgamesh. Gilgamesh. IJsland. 5. Beowulf. Oh, vreselijk. Dat is IJsland. Dat Beowulf maakt u IJsland van. Ja. 6. Edda. Oh, dat is ook weer. Nee, ik ben eruit. Engeland. 6 wordt Engeland. 7. Roelandslied. Nederland. Frankrijk. 8. Beatrice. Nederland. 9. De Siet. De Siet. Dat is Frankrijk. Stop. Ja, u maakt er wel een beetje een warboel van. Nee. U wist het niet of u was in de war? De eerste die wist ik niet. Dus die moest ik gokken. En op een gegeven moment kom je ze tegen. En dan denk je van, hey, die had ik al gehad. Ja. Ja. Ja, als u stopgezet hebt, kunnen we niks meer veranderen. Nee. Wat we nu nog wel kunnen doen, althans wat u kan doen, is jokers inzetten voor zover u dat nodig vindt. Ja, in ieder geval een joker. 1 joker is genoeg? Zegt u maar. Maar je moet nu wel beslissen. Ik zet ze alle twee in. Alle twee, daar ja, gaan ze. Ja, dat is zeer onzeker. Oké, en dan gaan we meteen kijken of u ze allebei nodig had. 1, de Kama Sutra. U zei India, dat is goed. 1, goed. 2, Kalevala, Finland, dat is ook goed. 3, de Torah. Dan zei u Israël, dat is goed. Dat is 3, goed. Nou, met de 2 jokers in ons achterhoofd weet ik al wat er gaat gebeuren. De Gilgamesh, nummer 3, daar zei u niks. Of althans, het was verkeerd. De joker komt daarvoor in de plaats. Het was trouwens Babylonië. Ja, dan zat ik met India. Nou, dan rekenen we net over 4 goed hebben nu. 5, Beowulf. Daar zei u IJsland. Toen kwam u in de moeilijkheden. Dat had moeten zijn Engeland. Ja. Maar daar krijgt u ook een joker voor. Dus dat zijn er in ieder geval 5 goed. Dus we gaan in elk geval door naar deze vragen. Lijkt me toch heel prettig. 6, Edda. U zei Engeland. Ja, dat had... omdat IJsland al op was. Ja, IJsland was toen al op. Maar u had hem daar wel moeten neerzetten. Ja. Was fout. 7, het Roelandslied. Ja, ik had misschien ook beter kunnen zeggen het Chanson de Roland. Chanson de Roland. Ja, dan had u wel geweten dat het Frankrijk was. Dat heb ik niet gedaan. Maar ja, het moet ook een beetje moeilijk blijven. Het was fout, want u zei niet Frankrijk. Het was het wel. 8, de Beatrice, de Maria-legende. De Nederlanden, zei u, die was ook goed. 6 goed. En 9, de Siet. Daar zei u Frankrijk, ja, u heeft Frankrijk veel gebruikt volgens mij. Nee, dat is niet goed. Had Spanje moeten zijn. Ja. Maar goed, met die 2 jokers had u dus in ieder geval 1 joker nodig. Had eentje te veel ingezet, maar beter meeverlegen dan onverlegen. Zegt mijn moeder vroeger altijd thuis, dus dat is toch goed afgelopen. Dan gaan we gauw naar vraag 3. Na
na de bouwkunst en boeken nu schilderijen. Tot het eind van deze maand is er in het Fries Museum in Leeuwarden een hele bijzondere tentoonstelling en die heet Meesterlijk Vee. Kalveren, paarden, koeien, alles is daar te zien, geschilderd vaak ook in close-up. Het lijkt wel of het om een soort miskoeverkiezing gaat. En het is allemaal geschilderd door Nederlandse schilders. En veel Nederlandse schilders hebben zo hun eigen hoofdthema. En op de lijst ziet u 9 van die schilders met zo'n hoofdthema. Pieter Saenredam, Hendrik Mesdag, Paulus Potter, Lissy Ansing, Aart van der Neer, Don de Koeter, Pieter de Hoog, Adriaan Brouwer en Sjors Breitner. We zitten in de Schilderswijk, zoals u merkt. En ja, straks ga ik 9 schilderijen laten zien die typerend zijn voor de maker, het genre waarin ze geschilderd zijn. Ik noem dat genre ook en dan moet u nog de schilder noemen. En als u dat goed doet, dan bent u weer een vraag verder. Ja, denkt u, heeft u ze goed gezien? Ja. Oké, dan gaan we beginnen met de eerste. 1, Binnenhuisjes. Pieter de Hoog. 2, Boerenleut. Adriaan Brouwer. 3, Kerkinterieurs. Pieter Saenredam. 4, Amsterdamse Stadsgezichten. Breitner. 5, Vee. Paulus Potter. 6, Poppen. Lizzie Ansing. 7, Gevogelte. Aard van der Neer. 8, Zeegezichten. Hondenkoeter. 9, Maanlichtlandschappen. Hendrik Mesdag. Daar laat u bij. Aard van der Neer, die is Zeegezichten. Aard van der Neer wordt de Zeegezichten. Stop. En dan stop. Dus Aard van der Neer wordt 8. Ja, u wil aan het eind nog even iets veranderen. U houdt de spanning er wel in wat dat betreft. Ja, ja. Ja. Maar heeft u er nu 5 goed in? Ja, ik denk het wel. Dus nu is echt geen joker nodig? Ja, heb ik niet meer. Oh, u heeft helemaal dus geen joker meer. Nee, die heeft u net allemaal opgebruikt. Ja, ja, nee, dus er valt helemaal niks te verdelen. Dan gaan we meteen kijken. Dan is die spanning er ook maar af. 1, de Binnenhuisjes. U zei Pieter de Hoog, dacht ik dat u zei. En dat klopt ook. Die is goed. 1 goed. 2, Boerenleut. Wat een lol. Adriaan Brouwer zei u. En dat is goed. 2 goed al. 3, de kerkinterieurs. Daar zei u Saenredam. Ja, Pieter Saenredam. En dat is correct. 3 al goed. 4, de Amsterdamse stadsgezichten hier in beeld. En die zijn gemaakt door Sjors Breitner, zei u. En dat is ook waar. Nou, deze gaat een stuk makkelijker als de vorige, volgens mij. Ik zie al waar die fout gegaan is ook. 5, Vee. U zei Paulus Potter. En die is ook goed. Dus u bent hier in ieder geval door. Ja. 6, de poppen. We kijken nog even verder naar de rest van de lijst. De poppen van Lissy Ansing, zei u. Ja, dat is klopt, een van de Amsterdamse joffers. 6, goed. 7, gevogelte. Aard van der Neer, schrijft u het aan toe. Dat klopt niet. Het is de hondenkoeter. Hondenkoeter. Dat is een foutje. Had u hem al gezien dat u dat fout gedaan hebt? Ja. Ja. Maar ik wist niet precies meer hoe en hoe het in elkaar zat. Nou ja, goed. Het is, want Mesdag was een zeegezicht. Niet zo heel erg gelukkig in dit geval. De zeegezichten van Mesdag. Die schreef u toe aan Hondenkoeter, dus ja, dat is ook fout. Dat was Mesdag. Ja, dat was Hendrik Mesdag, bekend van het Panorama Mesdag, was geweest in Scheveningen. Ja. Schilderijen in de rondte, zo zal ik het maar even noemen, voor gemak. Alleen de Hendrik wist ik er niet bij. 9 maanlichtlandschappen. U zei Hendrik Mesdag, ja, nou die hebben we net dus gehad, die is ook niet goed. 6 goed, is toch genoeg hoor, om rond te komen. U zat inmiddels op 540 gulden. En of u ook de volgende spel haalt, dat bewijst u in de 4e vraag. Die komt nu. Ja, ik weet niet hoe het u vergaat, maar vrouw zijn en werken, dat schijnt nog steeds veel vragen op te roepen. Zelfs op het gebied van de kunst. In interviews bijvoorbeeld wordt een mannelijke kunstenaar bijna nooit gevraagd of hij zijn werk kan combineren met het opvoeden van kinderen. En als hij bijvoorbeeld niet getrouwd is, vraagt men het over het algemeen niet of hij zijn familieleven soms opgaf voor de kunst. Nou, aan vrouwelijke kunstenaressen wordt dat nou vaak wel gevraagd en volgens mij voorkomen ten onrechte. We gaan het over 9 vrouwelijke kunstenaars hebben. Kunstenaressen, ook wel genoemd. Actrice, een violiste, een beeldhouwster, een dichteres, harpiste, romanschrijfster, schilderes, danseres en zangeres op de lijst. U ziet ze. Ja, ik ga straks 9 namen noemen en u moet het juiste beroep erbij. Ja, goed gezien de lijst. U zit er heel ontspannen bij, alsof er niks gaat gebeuren. Dus dat bevalt me op zich wel, hoor. Ja, wat moet je anders? Ja, zou ik wel kijken. Ik kan mijn nagels gaan kluiven, maar er schiet ook niks meer op. We gaan beginnen. 1, Via Berghout. Harpiste. 2, Clara Egink. Schrijfster. Ja, romanschrijfster. 3, Judith Leister. Dichteres. 4, Mary Servaas.
Zangeres. 5. Mira Ward. Actrice. 6. Charlotte van Palland. Beeldhouwster. 7. Alexandra Radius. Danseres. 8. Neeltje Maria Min. Dat is de dichteres. 9. Emmy Verheij. Violiste. Dus Neeltje Maria Min wordt de dichteres. Stop. Ja, nu is de vraag of het allemaal... Denkt u dat het goed is? Ik denk wel dat ik in ieder geval 5 heb. Ja? Nou, ja, denk ik wel. Dat zal genoeg zijn. We gaan gauw kijken, niet. Want dan weet u het maar. 1. Via Berghout. U zei harpiste. En dat is ook goed. Dat is 1 goed. De 2e. Clara Egging. U zocht hem even, maar er stond een romanschrijfster op de lijst. Mm. En dat is ook goed. 2 goed al. 3. Judith Leister. Daar had u een verkeerd antwoord, want die schilderes heeft u later weer ergens anders gebruikt. Nee, dat is een schilderes. Ken ik niet. Ja. En dat is dus niet goed. 4. Mary Servaas. Daar zei u zangeres. Ja, wie kent haar niet? Ik neem aan dat zangeres zonder naam is. Ja, zonder naam, maar in dit geval heet ze Mary Servaas. Dat is mogelijk in deze lijst van kunstenaars. Dat is goed. Dat betekent 3 goed. 5. Mira Ward. Daar zei u actrice en dat is juist. 4 goed. Nou, nog eentje. De Charlotte van Palland. U zei dat ze beeldhouwster was. Dat volgens mij ook. Is het dan, ja. Ja, dat klopt ook. U heeft 5 goed. U bent er doorheen door deze vraag. En ook door deze ronde. Ik kijk nog even naar de andere. Alexandra Radius. Daarvan zei u dat ze danseres was. En dat is ook zo. Ook furore gemaakt met haar echtgenoot Han Ebbelaar, zoals u misschien weet. 8. Neeltje Maria Min. Toen zei u dichteres, en dat is ook correct. Ook goed. En de laatste, Emmy Verheij. Violiste, dat is ook goed. Dat zijn 8 goed. Nou, dat is een hele goede score. 780 gulden verdiend. Het was ook wel nodig. Ja, het was wel nodig. Maar ja, zo'n eerste spel. Kijk, de volgende ronde wordt pas echt spannend. Althans voor u, want dan moet je er 6 van de 9 goed hebben. Ja. Ik zeg ook niet, vraag ook niet aan u of u terug mag komen. Want u moet het komen verdedigen, ja. Die 780 gulden. Ja. U krijgt dan wel weer 2 jokers. U krijgt weer 200 seconden, 6 van de 9 goed. U bent er dan weer, ik ben er dan weer. En ik hoop dat u volgende week ook weer kijkt. Tot dan.